Welkom op de Christsproggelfair in Riepsjerk. Nou, wij staan hier voor de gezelligheid. Wij zijn altijd voor de gezelligheid. Want wij houden van gezelligheid. Aha. Nou, en dat is deze periode is het toch wel heel gezellig. U heeft zich ook helemaal opgemaakt. Ja, dat moet ook. Als je hierheen gaat, dan moet je je helemaal opmaken natuurlijk. Kijk, en dat is met mijn buurman is dat ook zo. Nou, die ziet er ook... Je moet het ook doen, hè? Ja, die is echt... Verse gekocht, een petje en En u dacht, ik ga verkleed als kruimeltje? zoiets, ja. Ja, nee. Maar daarom staan we hier even goed voor de gezelligheid. Nou, dat denk je wel in de gaten. En een hoop vrouwen hier, hè? Ja, maar het is toch vaak een damesaangelegenheid. Hoor. Ja. Ja, dat is gewoon waar. Mannen, meestal op zondag. Ja. En als de mannen meekomen, dan lopen ze met de handen in de achterzak, want dan blijft de portemonnee erin. Ja, dat is en een man staat altijd van, je hebt al genoeg van die rotzooi. Dus dan lopen ze door. Ja, ik vind alles mooi, ja. Dus je raakt al helemaal in de stemming. Oh ja, ja, inderdaad. Je raakt hier wel in de stemming, ja. Ja. Maar er is zoveel dat je weet gewoon niet wat het mooiste is. Dus dat wordt de kofferbak vol straks. Nou, dat zit er wel in. Kost dat wel niet, zeg. Hey, Jo, probeer haar wat in toom te houden. Daar ben ik mee. Zit er wat leuks bij? Hierbij? Maar ik denk het wel. Kijk, dit is heel leuk. Dit is met z'n tweeën in eentje. Vind je leuk? Dit is hartstikke leuk. 2 lantaarntjes aan 1 plateau. Hoe bedenk je het, hè? Ja, dat vind ik. Dat vind ik hartstikke leuk. Ik moet nog een lantaarntje hebben, dus wat dat betreft. Maar 28 euro? Nou, dat vind ik ook even te veel. Dat had ik niet gezien. Oh. Dan gaan we even verder. Dankjewel. Ik ben op dit moment draai ik alleen op de borkerij. Mijn man is vorig in Stongen. En ik had het moment Maas in van de AB te melken. En jongens melken is klasszuske. Die melkt al nou goed over hier al. En ja, eigenlijk als bedankje wil ik haar even dit aanbieden van ja, dat is gewoon geweldig wat zij erin had. En ja, dat is gewoon super. Even in het zinnetje zetten. Ja. Maar het weer is een moeilijke periode hier dus. Ja. Verdrietig, maar ja, ik ben blij dat wat voor Noord-Wand hoor. Dus je dacht, ik moet helpen? Ja, nou ja, ik vind het altijd wel leuk om te doen en nou ja, ik kom mijn broer hier ook mee helpen. Nou en ja, daarom. Op dit moment ben we aan het verbouwen. Wij krijgen melkrobots en onze Johannes wil graag overnemen. Onze zoon van 16 jaar, maar ja, die mag nog 4 in de squallen. En daarom ga ik kozen van de melkrobot. En ja, dan kunnen we verder alleen nog met z'n tweeën de rest doen. En dan is een melkrobot is gewoon ideaal. Ja. Dus ik hoop dat het wel goed erin. Dus is hier straks de boel overnemen? Ja, dat bedoel ik wel. Dat is nogal wat. Ja. Het gaat meest alles weten en het gaat heel wat in. Ja, Ja. maar dat leest dus nou. Ja, ik zit ook nog op het laatste hier in Boet Pas op school. En we gaan naar Ljout.
En deel is de echte veehouderij. Je bent er wel in bezig op school. Ja, ik ben al wel in bezig, daarom mag ik een robot hebben, want anders mag ik ben nog sowieso nog wel 4 in de school. Oké. En heb je wat zin in? Nee, ik ga eerst nog voor school aan en hier op werk, maar dat kan En dan zullen hij het straks overnemen. Ja. Ja, dat klopt. Dus, nou ja, ik heb heel wel. Het gaat hartstikke best. Ja? Ja, zeker weten. Heb je daar wat vertrouwen in? Ja, dat komt goed. Ja, ja. Komt helemaal goed.